Vandaag ben ik bij de Schoeterfarm in Panningen. Dit is een kalkoenhouderij. Zoals je kunt zien lopen ze hier lekker buiten rond. Ik ga vandaag een kijkje nemen wat hier allemaal gebeurt. Gaan jullie mee? Hallo, ik ben Sue. Zouden jullie mij iets meer kunnen vertellen over deze kalkoenen? Hoi Sue, tuurlijk kunnen wij dat. Ik zal ons eerst even voorstellen. Wij zijn Ruud en Sabrina en de kinderen en wij runnen hier in Panningen een kalkoenhouderij. Wat is er zo apart aan deze kalkoenen? Nou, de kalkoenen zijn sowieso heel apart door een mooie zwarte veren. Het zijn weidekalkoenen van het ras Karinga Caché. En dat ze lekker mogen buiten scharrelen in de kruidenwei. Deze kalkoenen zijn super mooi en groot. Hebben jullie ook kleine kalkoenen? Tuurlijk, die hebben wij. Zullen we daarna gaan kijken? Want die zitten in Helden in een lekker warme stal. Ja. Kom, daar gaan we. Leuk. Kijk Sue, nou zijn we bij de kuikens. Echt super schattig. En waarom zijn de kuikentjes dan apart van de grote kalkoenen? Omdat de kuikentjes het lekker warm moeten hebben. Dus in deze stal is het lekker warm. En dan blijven ze totdat ze 7 weken oud zijn. Even een andere vraag. Zijn de kalkoenen altijd binnen met slecht weer? Dat is een goede vraag. Ga maar naar de andere stal. Daar is Ruud, die kan daar antwoord op geven. Dat zal ik doen. Dankjewel. Doei doei. Doei! Hey Ruud, zijn de kalkoenen met slecht weer altijd binnen? Ja, bij slecht weer zijn ze vaak binnen. En 's avonds en 's nachts, ze slapen ook altijd binnen. Dus ze kunnen hier eten en drinken. Dat doen ze ook allemaal binnen. Ja, dus ze mogen zelf binnen en buiten, wat ze zelf het beste past. De kalkoenhouder is eigenlijk een supergoed leven. Wat gebeurt er dan daarna? Als de kalkoenen volgroeid zijn, worden ze geslacht en wordt het vlees bij de slagers aangeboden om te verkopen. En wat eten de kalkoenen zelf zo? Nou, dan kom maar even mee. Kijk, dit zijn kalkoenenbrokjes. Boordevol granen, maïs, tarwe, vitamine, mineralen. En daardoor krijg je een lekker stukje vlees. Dat klinkt goed. Alleen ik heb er nog nooit eentje van heel dichtbij gezien. Dan zal ik er eens eentje voor je pakken. Wow, dit is echt een mooi dier. Ja, door zijn chique mooie zwarte veren en zijn mooie kleur op zijn hoofd kunnen we zien dat hij goed in zijn vel zit. Leuk om te weten. Leuk om te zien. Net toen ik hier binnenkwam, merkte ik ook dat ze erop reageerden. Dus eigenlijk bewaken ze het hier ook heel goed. Ja, dat klopt. Zo gauw als er iemand hier komt of als ze iets horen, steken ze de kop in de lucht en maken ze geluid. Ik heb ook gezien dat jij heel goed met ze kan communiceren. Ja, dat klopt. Kijk maar. Hallo! Dat wil ik ook eens proberen. Hallo! Wat vinden jullie ervan dat jullie vader en moeder een eigen kalkoenhouderij hebben? Ik vind het leuk, want ze zijn altijd thuis als ik uit school kom en ik kan ook wel eens meehelpen. Ik heb al gezien dat jullie met de hele familie goed zorgen voor de kalkoenen. Bedankt dat ik vandaag een kijkje mocht nemen op de Schoeterfarm. Wij vonden het ook super tof dat jij een kijkje kwam nemen bij ons. Ik ook. Bedankt voor het kijken van deze vlog van Limburg Gezond TV. Tot de volgende keer. Doei!